De blokkade bij Van der Meer en de ORA-eermerkwegerders waard destijds opline toch de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit, de NVWA. Maar die hier daar helemaal het rjocht net aan. En dus had de rjochter er een stokje van stutsen. De ambtenaar die het bedrijf besloten had, is er net daar bevoegd. En vervolgens het de RVO zijn, wij bekrachtigen dat besluit namens de staatssecretaris. En dat is een besluit wat nom is, wat net nom worden mochten hier. En vervolgens heeft men dat bekrachtigen. En dat gaat dus net. Van der Meer is op tuin over de uitspraak van de rjochter, maar hij is nog net tevreden. Hij had het idee dat boeren die haar vee geen eermerken indwaan willen, zocht worden terug de autoriteiten. En hij wil weten wat erachter zit, want dat moet een keer ophouden. Het belang is, vind ik dat toch wel groot, dat er een bepaald beeld van u stelt zetten worden. Als eermerkweegeraars die het eigenlijk alles doen wat God verbeen had, wil dat natuurlijk heel nog net in orde is. Wij voldoen gewoon alle regels, we betalen onze eigen rekeningen voor de extra regelingen die daarbij binnen. En het enige wat er oorzaak wordt is dat wij de eermerken net inbrengen. En het is wat een onrechtmatige behandeling die wij krijgen eigenlijk van Sanglits. Nou, ik neem het net eens vergriep, maar het is eigenlijk een keuze die wij maken het terrein van de hierlijn. De uitspraak van de rjochter Aymaat is een stap vooruit voor de eermerkboeren. Maar wat het budget voor de toekomst is nog net wis. Ja, dat is moeilijk te zeggen vanzelfs, maar het gaat er vooral om dat wij naar 23 hier als gewetensbezwierden wel een beetje klaar binnen met deze manier van handelen. En het zo mooi was als ze met ons strijden voor iets beters en net zinnigs.